Uitwisselingsconcert Ons Genoegen. Bridgen voor UNICEF. Het is vandaag 27 november. Dit is het Peel en Maas Journaal. Muziek van de fanfare leeft in Oerlo. Dat bleek maar weer tijdens het afgelopen uitwisselingsconcert. Afgelopen zaterdagavond, 21 november, werd in het gemeenschapshuis De Linde in Oerlo een uitwisselingsconcert gehouden van fanfare Ons Genoegen uit Oerlo samen met de harmonie Sint Agnes uit Bunde, gelegen bij Maastricht. Een avond die bol stond van de prachtige muziek. Nou, we zijn 2 jaar geleden naar Bunde afgereisd om daar een concert te geven samen met Bunde. En eigenlijk is het ontstaan omdat 2 van onze oud-leden, Ellie en Leo Dirks, die spelen in Bunde mee. En die hebben heel lang hier in Oerlo gespeeld, komen ook uit Oerlo. En die zijn naar Bunde verhuisd en zodoende is het eigenlijk tot stand gekomen. We wilden graag eens een keer met dat orkest een concert samen hebben. Naast de wat zwaardere werken in het begin vooral, ook het wat lichtere werk vanavond. Ja, uiteraard. Niet alleen voor het publiek is dat natuurlijk ook leuk dat ze niet alleen maar zware werken voorgeschoteld krijgen. Maar ook voor de muzikanten. Ik vind gewoon dat een fanfareorkest, een blaasorkest in het algemeen, moet eigenlijk tegenwoordig van alle markten thuis zijn. Ze moeten en het concertprogramma kunnen spelen, maar ook het lichte programma. En daarvoor hebben we een paar weken geleden ook een workshop gehad met mensen van het Metropoolorkest. Erg interessant en ook veel geleerd. Alleen dat is dan maar 1 dag, maar evengoed hebben we veel geleerd die dag. Harmonie Sint Agnes uit Bunde behoort al decennia lang tot de betere harmonieën van Limburg. Vorig jaar oktober behaalde de harmonie nog het Limburgs kampioenschap in de eerste divisie tijdens het concours in Venlo van de Limburgse Bond van Muziekgezelschappen. Opvallend daarbij is dat Sint Agnes al ruim 35 jaar onder leiding staat van dirigent Jacques Classes, die de muzikanten elk jaar weer weet te motiveren. Ik ben vanaf 1979 daar dirigent, dus het gaat met ups en downs, maar de laatste jaren gaat het goed, ja, inderdaad. We hebben zelfs promotie gehaald laatst in Venlo. Nee, want we zitten eigenlijk al vanaf 1986 in de eerste divisie. Maar we hebben wel, vorig jaar hebben we wel het Limburgs kampioenschap gehaald, ja. Dat. Nu deze uitwisseling naar Oerlo toe, hoe is dat voor jullie? Nou, dat is hartstikke leuk, voor mij persoonlijk zeker, omdat ik in 1980 ongeveer, denk ik, heb ik hier zelfs lesgegeven in Oerlo. Vanuit de muziekschool Venray. Dus het is heel leuk om hier weer eens terug te komen. En inderdaad, de fanfare van Oerlo is ook in Bunde geweest, een half jaar terug, of vorig jaar denk ik. Dus dat is heel leuk om dan weer de vriendschapsbanden aan te trekken, zeg maar. De fanfare in Oerlo kan zich verblijden met veel jonge muzikanten. Iets waar menige fanfare of harmonie jaloers op zou kunnen zijn. Ik ben er ook heel erg blij mee. Het is ook heel moeilijk, want ja goed, zeker de oudere jeugd die er nou tussen zijn, daar bestaat het voor een groot gedeelte uit, hebben erg veel te doen. Maar ik denk dat wij als fanfare van Oerlo nog juist voor de jeugd nog heel interessant weten te maken door erg divers materiaal aan te bieden, dus wat ze te spelen krijgen. Maar ook heel veel verschillende concerten. Dus we hebben bijvoorbeeld in 2013 nog het Windows of the World concert gehad. Een heel groot concert lichte muziek. We hebben begin dit jaar in mei hebben een bevrijdingsconcert gehad, weer met totaal andere muziek. Ja, en nou ook weer eens een keertje zo'n concert. Dus we blijven aan de gang om ze iedere keer wat anders aan te bieden. En op 16 april 2016 gaan we de Maestro hier doen in Oerlo. Dat is een tv-programma waarin mensen die nog nooit voor een orkest hebben gestaan, die komen in 1 keer voor een orkest en die gaan proberen een muziekstuk met dat orkest uit te voeren. Voor beide dirigenten een spannende avond. Beide orkesten kregen de kans om naar elkaar te mogen luisteren. En dirigent Geert Jacobs keek dan ook zeker uit naar het concert van harmonie Sint Agnes uit Bunde. Kijk, Bunde is natuurlijk al heel erg lang een erg goed orkest in de eerste divisie. Fanfare van Oerlo is vorig jaar net gepromoveerd, dus wij komen net kijken in deze divisie. En zij spelen al tientallen jaren. Ze zijn Limburgs kampioen een paar keer geweest, Nederlands kampioen. Dus ja, 2 jaar geleden vond ik gewoon vooral de klank van het orkest heel mooie, warme harmonieklank en heel muzikaal. En dat is natuurlijk Jacques Classes wel toevertrouwd. Dat is wat dat betreft ook een oude rot in het vak. Hè. Dus ja, ik kijk er echt naar uit dadelijk. Het mooie van live muziek maken is natuurlijk dat het
van omstandigheden kan afhangen. Je bereidt alles zo goed mogelijk voor. Maar ja, de laatste repetitie was toch alweer maandag, afgelopen maandag. En het is nu zaterdag. Er is er weer heel veel gebeurd in de wereld. Bij de mensen thuis, op school, op werk en noem maar op, privé situaties. Maar ik heb er vertrouwen in dat ze ook vanavond weer hun beste beentjes en de beste noten laten klinken. Afgelopen weekend werd door het hele land gebridged voor UNICEF. Ook in Venray deed men voor de tweede keer mee aan deze landelijke bridge drive. 32 paren verschenen aan de start van het toernooi dat door wethouder Peters werd geopend. En na dit woordje kon het bieden en afspelen gaan beginnen. Het fanatisme was groot en dat is duidelijk te zien in het aantal leden van de bridgeclubs. Het is zeer populair. Er zijn enorm veel bridgeclubs hier in Venray. En je zou iedere avond, plus ook nog eens de middagen, bijna iedere dag kunnen bridgen. De Venrayse bevolking is zeer bridge-minded. Het inschrijfgeld voor de Bridge Drive bedroeg €20 per koppel. Deze Bridge Drive die, levert vanmiddag €640 op. En dat hele bedrag, op een heel klein beetje na, gaat naar de UNICEF. En wij kunnen heel dat bedrag overmaken doordat we gesponsord worden. Met name hier in Withoeven. En de cadeaus die wij aan de mensen kunnen uitdelen, dat die ook gesponsord zijn. UNICEF verdeelt het gedoneerde bedrag over een tweetal projecten. Nou, op dit moment zijn er in de wereld de nodige brandhaarden, waardoor kinderen in oorlogssituaties verkeren. En daar gaat op dit moment natuurlijk veel aandacht naar uit. Maar ook het thema van dit jaar voor UNICEF is de hongersnood in Mozambique. En ook daar gaat veel geld naartoe en hulp. Gezien het succes van deze tweede editie gaat de organisatie ervan uit dat het toernooi een jaarlijks terugkerend evenement zal worden. Tot zover dit PLMA-journaal. Deze uitzending wordt herhaald tot en met morgenavond 6 uur. Morgen is er een nieuwe uitzending van Venray in Bedrijf aan tafel te zien. Weer of geen weer, bij ons is het altijd vakantieweer. Komende nacht is er grote kans op regen. De temperatuur zit rond de 4 graden. Overdag is het overwegend droog en wanneer de zon door het wolkendek breekt, wordt het 7 graden. 'S Avonds neemt de kans op regen toe. Ook zondag is het regenachtig, maar met 12 graden warmer dan zaterdag. Een heel fijn weekend gewenst en graag tot dinsdag.